Het is weer tijd om te oogsten. Lelystadse boeren die organiseren daarom de oogstdag. En morgen is het aan de kinderen. En zaterdag dan mag iedereen die wil helpen of gewoon een kijkje komen nemen, langskomen. Rob Brouwer die staat nu bij boerin Emma Doeksen om te horen wat er straks uit de grond gehaald kan worden. Rob, steek je de handen ook een beetje uit de mouwen? Ik heb mijn handen wel uit de mouwen, maar ik weet niet of dat uit de mouwen steken is. Emma, goedemiddag. Hallo, goedemiddag. Je bent van de Lelystadse boeren. Ja, dat klopt. Welkom. Dat zijn allemaal boeren die rond het vliegveld huizen. En wat willen jullie precies? Nou ja, wij willen in ieder geval dat het hier in ons mooie agrarisch gebied goed boeren blijft. En daarnaast vinden wij het ook heel belangrijk om de verbinding tussen boeren en burger op te zoeken. En vandaar dus de oogstdagen. Precies. Waar staan we nu precies eigenlijk? Nou, we staan op de oogstvelden van de Lelystadse boer. Dat is op grond van het lab, het Lelystad Airport Business Park. En de oogstvelden die zijn eigenlijk tussen Lelystad Airport en Boer Kok in. Ja, en onze bedrijventerrein Lasserpoort, hè, daar zit het tussenin. Ja, klopt, ja. Klopt. En we staan hier bij een veld. Ja, ik zie wat zien we eigenlijk? Ik zie wat droge grond. Ik zie eigenlijk helemaal niks, maar er schijnt wat in te zitten. Nou, de grond is in ieder geval heel droog, dat heb je goed gezien. Dit is een veld aardappels wat hierachter staat. Het loof van deze aardappels, dit zijn biologische aardappels. Dat loof is er inmiddels afgebrand, omdat de aardappels op zich goed zijn. En ja, nu is het wachten tot ze gerooid gaan worden. Wacht even, want je moet me even wat leren. Afgebrand, betekent dat je met branders eroverheen zijn gegaan of heeft de zon dat gedaan? Nee, met branders. Dat klopt. En waarom moet dat dan? Nou, op een gegeven moment, als je aardappel zeg maar oké is, dan is het zaak om het loof ervan af te halen, zeg maar. Waarom? Dan rooit het makkelijker en dan gaat alle energie in de knol zitten. Maar ze zitten nu nog in de grond. Maar je hebt me net eventjes buiten de uitzending om verteld dat jullie al heel veel hebben uit de grond hebben gehaald. Nou ja, mensen kunnen hier komen oogsten zaterdag. En we hebben allerlei gewassen. We hebben aardappels, uien, boontjes, rode bieten, pompoenen. Maar doordat we zo'n verschrikkelijke droge zomer hebben gehad, waren de gewassen dit jaar wat eerder op hun retour, zo noem je dat. Dus vorige week zijn de pompoenen al geoogst en de boontjes zijn al geplukt. De rode bieten zijn al geoogst. Maar voor de oogstdagen hebben we natuurlijk nog wel een stuk overgelaten. En wat ik er dan uithaal morgen of zaterdag, is dat dan nog wat? Is zo'n aardappel of is het een armzalig aardappeltje geworden? Nee hoor, zeker niet. Het zijn allemaal biologische gewassen wat we hier telen. En de gewassen zijn gewoon allemaal prima. En wat kan ik met deze aardappels die hier staan doen? Moet ik er patat van maken of koken? Wat is het lekkerst? Nou, dit is een vastkokende, een goed smakende aardappel. Je hebt hem ook al geprobeerd? Ik heb hem al geprobeerd. En geheel biologisch? Alles is biologisch wat we aanbieden op de oogstdagen. En nu staan we hier met z'n tweeën. Morgen dan stikt het hier van de kinderen. Dat klopt. We beginnen de oogstdagen morgen met basisschoolkinderen uit Lelystad. Morgen komen er zo'n ruim 250 basisschoolkinderen van verschillende basisscholen en BSO's uit Lelystad komen er bij ons oogsten. We gaan dan met de kinderen het veld op en we laten ze zien hoe groeit zo'n aardappel, hoe groeit zo'n ui, hoe groeien boontjes en we gaan het samen met ze oogsten. Daarbij krijgen we ieder jaar assistentie van een hele grote groep senioren uit Lelystad. En die doen dat in het kader van het project... ook boer-burgerverbinding, zeg maar. Interactie stad-platteland. En ja, dat is altijd heel erg gezellig. Met ouderen, met jongeren en met de boeren maken we er een hele leuke dag van. En ga ik dan de trekker op of moet ik met de hand alles uitgraven? Alles is met de hand. We vinden dat juist belangrijk, dat ook de kinderen weer weten van gewoon graven en wat komt er tevoorschijn, wat zie je dan? En dat is altijd heel erg leuk om te zien. Is dat moeilijk, een aardappel uitgraven? Oogsten? Nou, het is op zich niet moeilijk. Al is natuurlijk de grond nu wel best wel hard, omdat het zo lang droog geweest is. Maar we zullen ze daarbij helpen. Morgen dus voor schoolkinderen en wat ouderen uit de omgeving. En zaterdag, dan gaat het los. Dan gaat het los, dat hopen we. Alle burgers van Lelystad zijn welkom om zaterdag te komen oogsten. Onze oogstdag is van 10 tot 4. Je kunt alle gewassen komen oogsten. We hebben een leuke streekmarkt. We hebben een terrasje waar je een lekker frietje kunt eten of een plaatselijk ijsje. Allemaal op dit kale veld waar we nu staan. Het wordt helemaal omgetoverd. Het ziet nu nog heel kaal uit, maar zaterdag wordt het hartstikke gezellig.
En goed mooi weer. Het is trouwens niet de eerste keer, maar met corona was het even wat anders. En toen hadden jullie al heel veel bezoekers, hè? Ja, we hebben jaarlijks wel op de zaterdag wel zo rond 1000 bezoekers altijd. Dus ja, hartstikke leuk. Maar het terrein is natuurlijk heel groot, dus het waait altijd over het hele terrein uit. Dus je hebt geen last van elkaar. En aan welke weg moeten we dan zijn? Nou, de mensen kunnen parkeren aan de Albert Plesmanlaan. Dat zal aan de Larsenweg al aangegeven staan met bebording. En dan word je naar de goede plek geleid. En dan is het genieten? Het wordt zeker genieten. En kan ik die aardappels dan gewoon meenemen of moet ik nog wat betalen? Je moet wel wat betalen. Het systeem is zo dat je een oogstkaart krijgt. Dan ga je daarmee naar de kassa en dan kies je van, nou, wil ik een meter aardappels rooien of wil ik 2 meter uien of wil ik een meter boontjes. En dat betaal je dan per meter. En dan ga je met je oogstkaart langs de gewassen en daar staan dan weer boeren die jou helpen. En op weg helpen en dan kan je zelf alles oogsten. En dan zie je pas echt het verschil tussen de supermarktprijs en de boerenprijs. Ja, dat klopt. Ja. We gaan natuurlijk, we hebben zaterdag geen weggeefprijzen, maar we hebben ook niet de prijs in de supermarkt. Het zal ergens tussenin zijn. Okay. Nou, de oogstdagen. Iedereen is dus welkom komende zaterdag aan de Albert Plesmanlaan in Lelystad. Bij na de Larserpoort even rechtsaf langs Boer Kok en dan weer linksaf. En dan sta je hier bij het nu nog kale veld, maar dat gaat komende zaterdag allemaal veranderen. En dankjewel, Rob.